Het strategisch plan voor verkeersveiligheid is vanmorgen gepresenteerd tijdens de verkeersveiligheidsconferentie. Het thema van de conferentie was verkeersveiligheid, een ieders verantwoordelijkheid. Het plan is voorbereid door de Commissie voor Verkeersveiligheid. Bij de uitvoering van dit plan zijn drie ministeries betrokken, namelijk Justitie en Politie, Volksgezondheid en Openbare Werken, Transport en Communicatie. Yitadis Djebre, vertegenwoordiger van de PAHO, gaf aan dat er dagelijks 3700 personen sterven in het verkeer in landen waar de verkeersveiligheidsmaand in acht wordt genomen. Volgens Cleopatra Yesrun, directeur van Volksgezondheid, is de impact van verkeersongevallen ontzettend groot. Het leidt tot veel persoonlijk leed en zorgt voor hoge medische kosten. De road traffic injuries in our region claims about 135,000 people in the Americas, including Suriname. On average, it is about 15 per 100,000 population dying every year. I don't want to go into more of the statistics, but when I mention 15 to 29 being highly affected, please look at how many children and young people at the age of under 24 are dying. We kunnen het niet alleen overlaten aan de curatieve zorg om alle gezondheidsproblemen op te lossen. We hebben een brede visie nodig op gezondheid en preventie. Om deze visie te realiseren is het noodzakelijk om meer structurele aandacht en prioriteit te geven aan verkeersveiligheid. De samenwerking tussen en binnen de verschillende ministeries en overige stakeholders kan sterker door het koppelen van lokaal, regionaal en landelijk beleid en zoveel als mogelijk aan elkaar te vullen. Minister Stuart Getrouw van Justitie en Politie zegt dat verkeersveiligheid te maken heeft met mensenlevens. Daarom vraagt hij de hoogste prioriteit hiervoor. De plotselinge stijging van het aantal verkeersdoden in 2016 is reden genoeg voor grote bezorgdheid. Volgens Charman Laksi-Saran, voorzitter van de commissie Verkeersveiligheid, is hardrijden de grootste boosdoener. Hoe hoger de snelheid, hoe groter het risico op letsel en sterfte. Maar in de praktijk blijkt de strijd tegen verkeersveiligheid een weerbarstige materie te zijn. Nog te veel verkeersdeelnemers overtreden de regels. Mijn motivatie om met de strijd tegen de verkeersonveiligheid bevlogen door te gaan, heeft alles te maken met de confrontatie van nabestaanden van wie hun dierbare plotseling uit het leven worden gerukt. Bij een snelheid van 50 km per uur, dat gaat u ook in de folder zien, is het risico op letsels en doodgaan 20%. Op het moment dat je 80 km per uur rijdt, wordt dat significant verhoogd tot 60%. Hoe harder je rijdt, hoe groter de afstand is om je voertuig tot stilstand te brengen. Dat was dus Charman Laksi-Saran en hij is de voorzitter van de Commissie Verkeersveiligheid. En daarvoor was dat justitieminister Stuart Getrouw. Ze spraken vanmorgen tijdens de presentatie van het strategisch plan voor verkeersveiligheid. De verkeersveiligheidsconferentie is gehouden in de bankethal van Hotel Torarica.